Nou, goeiemiddag. Hoi. We zeggen die zijn rennen vanuit de auto. Ik denk, je maar wij even heen. Nou, dat mag. Wat best van dwan? Ik breng mijn dagelijkse portie hiesterstrand voort. Want we hast hinders. Ik had 3 hinders, ja. Eigenlijk ben het ponies, maar het zijn IJslandse hinders. Dus ja, die mag je hinders nemen. En wat hier in de kroren zit, dit is dan de opbrengst van een dag? Ja, dat is 1 à 2 dagen. Ja. Maar Maar krijg hoeveel ze voor je, hè? Zo vol komt terug uit. Maar ze houden die dus wel in beweging. Ze houden mij in beweging. Ik kon net naar de sportschool. Nee. En waar kan je nou heen? Ik ga nu naar de pleats hier achter. En daar moeten we de strand heen brengen. Dus daar rennen we 1 keer in 1 of 2 dagen rennen daarheen. Want hij heeft een afspraak met de boer. Ja, ik mag het daar brengen. Ja, we hadden achterhuis geen ruimte om dat kwijt we midden in het dorp. Dus dan moeten we het daarheen brengen. En hoe vaak heeft u deze kajutocht intussen willen maken? Nou, dat doe ik even denken. Toch wel haast sinds jongetje 90 denk ik. Sinds toen had ik zelf hinders. Ja. Dus voor de rest van het dorp is dit een bekend fenomeen? Dat weet ik niet. Ik denk dat ze daar zo wat op letten. Maar ja, dit is het stapje. En de ene keer doe ik het en de andere keer doet mijn man het. Hij doet meestal weekends en ik het de weeks. En deze drie heren die zwaaien ervoor dat je dus al die dagen te kuieren in bent. Deze die zwaaien ervoor dat ik elke dag te kuieren ga. Ja. Ja. En dan hij wat te doen. Ja, maar jongens, we zitten nu al op de bank. Maar ik net toch?